Vandaag zijn we met de basisscholen van Presikhaaf, de groepen 3 van alle basisscholen bij elkaar, om een officiële start te geven aan het project Gezonde Kinderen in een Gezonde Kindomgeving. De bedoeling van Gezonde Kinderen in een Gezonde Kindomgeving, GKGK, is om de kinderen te ondersteunen op een gezonder peil te komen wat gewicht, wat motoriek en wat conditie betreft. Arnhem is een van de 6 steden die in Nederland nu actief is met GKGK en dit is de kick-off voor Arnhem. De andere 6 steden die zijn al een tijdje bezig en Arnhem is dan vandaag de 6e stad die officieel meedoet onder dit project. De meneer naast mij, dat is professor Dr. Nauw van het instituut van de Universiteit Essen, instituut Willibald Gebhard. Samen met het Willibald Gebhard Instituut, Universiteit van Essen en TNO begeleiden wij het programma wetenschappelijk. Het is eigenlijk een programma die heel praktisch gewoon moet zorgen dat een kind elke dag 1 uur lichaamsactief is en elke week 1 uur theorie krijgt over voeding en sport en gezondheid. Maar dat moet wel wetenschappelijk begeleid worden en dat doet het Willibald Gebhard Instituut samen met TNO. Dat ze bewust en gezond eten, maar ook dat het leuk is. En dat is ook belangrijk, denk ik. Dat het voor kinderen niet al te zwaar maakt. Nou, en een voorbeeld daarvan is dat ze lopend, maar ook rennend en stampend en hinkelend zo hier naartoe zijn gekomen. Er zijn allerlei manieren van bewegen. En ja, dat is gewoon mooi dat kinderen zich dat realiseren. Want ik denk dat heel veel mensen heel ingewikkeld soms denken over wat dat dan is. Gezonde voeding en gezond bewegen. Maar het is gewoon simpel aan de basis, dat is mooi. Het gaat allemaal over de kinderen van de 3e groepen. De klas groep 3 en die worden gedurende 3 jaar lang worden ze gevolgd. Ze zijn begonnen bijvoorbeeld met de fitheidstest en de ouders hebben een enquête ingevuld. Dus de ouders worden er ook helemaal bij betrokken. En ze worden gedurende 3 jaar worden ze ook gevolgd door TNO. Want je wil natuurlijk ook meten en weten of alles wat je doet, of dat ook werkt. Dus het is echt een mooi, groot, zorgvuldig project. Wat heel goed aansluit bij het onderwijs, denk ik, op heel veel manieren. Maar ik kan het niet vertellen in Nederlands, maar een beetje in Duits. Meneer Schonacker heeft gezegd precies wat het project is. En ich bin also sehr davon angetan, wie das hier umgesetzt worden ist. Die Kinder aus den 4 Schulen sind sehr begeistert. Und ich würde mich freuen, wenn wir in den deutschen Städten eine so große Unterstützung hätten, wie wir sie hier in Arnhem gefunden haben. Ich darf mich also ganz herzlich bedanken für die hervorragende Unterstützung hier beim Kick-Off in Arnhem.